Dat is geweldig. Mem, tiergeluk wens maar de 84ste vieren. Dit is meer dan dat we ooit bedacht hebben. Maar ik denk, het komt zo wel goed. En voor de rest, wat er komt, we wachten het maar af. Het allerbeste. Mem, van harte gefeliciteerd met jeetje, 84ste jeetje, groetjes. Mevrouw Dijkstra, van harte gefeliciteerd met jouw jeddy. En dat je nog lang thuis blijft, je mooi. Goedemorgen, al een jaar. Ze hebben me vragen om het namen van al een jaar even wat te zeggen zien, mevrouw Dijkstra. En ik wil graag zeggen van Jenny, want ik ken haar alleen als Jenny. Ja, ik wist wel dat ze Dijkstra heet, maar dat is bij mij net in de computer. Want ik ken haar van vroeger, maar van toen we volle jonger waren. En toen gingen we het na in Nes. Ik kwam uit Nes en Jenny kwam uit Nijtjerk. En toen gingen we het na in om het na in te leren. Wat gefeliciteerd met uw verjaardag. 85, met uw verjaardag van 85 jaar. Hartelijk gefeliciteerd met je de birthday is sorted. Nou lieve, van harte gefeliciteerd met je jeddy, hè. En dan volle jaren in gezondheid. Ik hoop dat we daar alle jaren naar bijwijzen kunnen door hier. Mevrouw Dijkstra, van harte lokwensen met je 84ste vierde. En nog maar een prutte jaren in zongens erbij. Lokwensen met Mem en jeddy. 84. Doei! Doei!